Maandags kwam hij in het ziekenhuis terecht, was zijn lichaam helemaal verlamd. En de woensdags is hij in coma geraakt, een hartstilstand. En toen wisten we eigenlijk niet wat er aan de hand was. Hij heeft 3 weken in coma gelegen. Na die 3 weken wou ik weten wat er allemaal aan de hand was. Dus toen is er een sectie verricht. En daaruit kwam dat het hart aangetast was door een besmette tekenbeet. Hè? De bacterie die ziekte van Lyme veroorzaakt. Op vakantie met de band uit Ameland met de 38-jarige Henk de Jong een tiekenbiet op ha. Maar vanwege onbekendheid is er net een dokter die terug had wat louter onder de leer had. Over zijn hele lichaam uitslag, allemaal rode vlekjes, maar dat was na een dag weer over. Hij heeft een keer last van zijn enkels gehad in de gewrichten. Ja, dan kwam hij bij de dokter, kon de dokter niks van maken, dat ging ook weer over. Hij had wel eens hartkloppingen, ook dat ging weer over. Maar het ging, ja, vage klachten eigenlijk, waarvan je achteraf zegt, dat zijn toch wel de eerste verschijnselen geweest. In de jaren na de dood van haar man samelt het redelijk allerhande informatie over tieken. Henk waard broekt voor internationaal wetenschappelijk onderzoek naar de ziekte van Lyme. Nou, zoveel jaar later, bloot dat een vriendelijke ziekte. Er is een wereld van verschillen, maar er komt bij mij nog steeds verhalen dat mensen te laat zijn en die toch heel erg ziek zijn door de Lymeziekte. En kijk jezelf na als je gewandeld hebt in de duinen of in de bossen. En als je er op tijd bij bent, dan kunnen ze het heel goed behandelen. En dan hoeft het geen dodelijke afloop te hebben. Hier het in het geval van jouw man vakant worden kind of? Nee, hij was waarschijnlijk al in een heel laat stadium. Hij had wel vage klachten en waarschijnlijk, maar dat weten we ook niet 100% zeker, heeft hij het 5 jaar onder zijn leden gehad. Hij was toen, wat mij verteld werd, de tweede in Nederland die eraan overleden is.